Hey, hoe is het? Altijd droomde ik over een toekomst als documentairemaker. Ik wilde mooie verhalen vertellen over bijzondere mensen. Maar het leven van een regisseur is niet altijd even makkelijk. Dus ging ik op zoek naar een nieuwe baan. Een baan waar ik werd betrokken bij de maatschappij en iets kon betekenen voor anderen. Ik besloot te gaan werken in de thuiszorg. Ik ben de thuiszorgman. Wat gaan we zo doen? Een beetje het gebruikelijke afstoffen? Nou, heb je al afgestoft? Nee, hè? Ga je nou mee beginnen dan? Ja, dan wil ik dat nu wel doen, ja. Je mag ook de raam doen. Kan me niet schelen, maar er is zo'n... Ja, ik ga even op zoek naar een emmer. Oh, ik heb ook nog een seem nodig. Heb jij een seem voor mij? Een seem? Nee, heb ik niet. Heb je niet? Nee. Hoe moet ik het dan doen? Een spons. Ja, een spons. Ja, een seem. Bij ons is het een spons, hoor. Ja, nou, sorry hoor, mevrouw. Fietje woont bij mij om de hoek en staat bekend als de koningin van de Jordaan. In plaats van achter de geraniums te zitten, terugkijkend op het leven, is Fietje nog druk bezig. Stil zitten kan ze niet. Ik ben in de gaten houden. Het is warm. Ja, het is ongelooflijk warm. Je drijft tegen het huis uit. Ik heb ook voor de verandering ook zwarte kleren aan. Dat is altijd lekker als het... Ik vind het lekker zo. Hey, kinderen. Maar hoe is het om ouder te worden? Want je hebt ook last van je knieën. Ik wil nou nog 100 worden. Wel? Als ik daarmee zo doorga, zoals ik nou bezig ben, dat ik dan dat doe, dat ik denk van... En dan denk ik aan de straat en denk ik... Ja, de straat is toch gewoon heerlijk. Ik kan mijn ogen nog zien, ik kan nog zien. Maar lopen kan ik ook als niet, maar... Ik heb 4 fijne kinderen en daar leef ik voor. Ja. Ik had eerst die diepe dal. En dan moet je toch weer naar boven kruipen. Of je gaat er onderdoor. Nou, daar heb ik nog geen zin in. Een heerlijke buurvrouw. Nou, volgens mij moet dit hem wel zijn. We hebben een straatje uit Duizelen. Zo. Ik heb hem van mijn dochter gekregen, maar hij is mij te groot. Maar daar heb je er wel een kleintje. Ik heb zo'n kleintje. Slaap gewoon mee. Net alsof je man er is. Nee. Ja, wat dan? Gewoon omdat ik niet al anders. Ik grijp 's morgens altijd bij mijn bed. Omdat ik denk altijd nog dat je samen bent. Je denkt dat je man er nog is. Erin. Dus je wordt wakker en je denkt, oh, dan ga je voelen. Ja, er is altijd. Oh nee, dat is nog. En daarom heb je dat ding? Ja. Oh ja, zo'n kleintje. Ja. Dat heb ik zat aan het hoofd en denk ik. Je voelt je niet zo alleen in huis. Het is gek, maar het helpt toch? Dan leg ik zo te slapen. Mooi zo. Mijn kinderen die komen wel. Maar ze hoeven niet te lang te blijven, want ze hebben ook hun eigen huis houden. Mm-hmm. En dan heb ik wel eens af en toe dat ik denk van... Alleen is toch maar alleen, hoor. Je voetballen met je stapel op. En dan sta ik alleen tegen het voetballer te schreeuwen. Ja. Ja. Je man is 25 jaar geleden overleden. Heb je niet zoiets van, nou, misschien nog een andere leuke man voor die laatste jaren? Oh, nee. Ik schil nou mijn eigen aardappel en ik schil nou mijn eigen... Maak mijn eigen groente en ik eet lekker. Nee. Ik zou niet meer opnieuw willen beginnen. Nee? Nee.
Nou, kan me dat zo voorstellen dat je een leuke kerel nog gewoon om samen samen te zijn. Seks is er niet meer bij. Dat nee, doen we seks, niet meer. Daar stoppen we mee. Dat hoeft ook niet, maar ik bedoel, gewoon wil ik het ook niet. Nee? Nee. Gewoon wat je van de soos hebt, je leuk dat je mensen omgaat. Of het nou man of een vrouw is die naar zijn huis gaat en wij gaan ook naar ons huis. Is toch het mooiste? Maar... Kijk, het mooiste is als de man met de vrouw bij elkaar kan blijven. Zoals vroeger, de 50 jaar, 60 jaar, dan zijn ze in de soos nog. Zo lang met elkaar. En dat vind ik pas prachtig. Dat je je leven deelt. Nou, ik heb het ook nog gedeeld, want hij is naast me gestorven, dus. Waar gaan we naar luisteren? Raindrops are falling on my head. Heerlijk. And just like the guys these days. Heerlijk. Before his bed, nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. So I'll just give me some talking to the sun. And I said I didn't like the way he got things done. He's sleeping on the job. Those raindrops are falling on my head. They keep falling. But there's one thing. Vertel nog eens over... Hoe dat nou precies zat met dat oor. Hoe heet dat nou precies? Tinnitus. Tinnitus. Nou, ik kwam hier zingen in het café. En die zanger die gaat keihard zingen. En hier zit een man zijn geld te tellen. Want toen hadden ze nog zo'n ding beneden waar je gokken kon. Ja. En hij zit te tellen. En die zanger die gaat keihard zingen. En hij wordt kwaad. En hij draait het ding zo keihard om. Dus ik denk... Oh, ik word naar. Wat heb ik nou? Gil in mijn hoofd en bons in mijn hoofd. Hij deed de volumeknop heel hard aan. Ja. Waardoor, en jij zat naast de box. Ja. En die ging hard en daardoor knapte dit. Ja. Dus nou ontvang ik er. De filter eigenlijk van het geluid dat in je oor zit. Ja, is weg. Dat is helemaal weg. Ja. Dus alles komt keihard binnen bij jou. Ja. Keihard. En als het te stil is, dan komen die geluiden steeds. Wat voor geluiden? Nou, dan hoor je tenminste denken. Denk je dat het een sirene is? Dan is het de zee. Dan denk je, nou, ik doe maar net of het de zee is. Gaat naar de zee luisteren, maar hou je ook niet vol. Op zich wel lekker de zee, toch? Dat ja, is, maar, ja, maar je houdt het niet vol als je dat dan... Nee, dat is niet fijn. Als ik binnenkom, zet ik de tv aan. Zet ik het geluid van de tv over dat woord. Dat overstemt het dan het geluid wat je in je oor hebt? Ja, het is verschrikkelijk, maar niemand kan je helpen. Niemand. Ik dacht, ik laat het niet klaar krijgen. Ik heb mijn kinderen en ik ga klaarvriessen. En ik moet smiddags op straat en s'avonds heb ik de gordijnen nog open, dan moet ik de mensen nog zien. Ik moet leven. Hij lust je niet. Kijk, vriend. Hapje eten. Oh. Dit is rijst en gehaktballetjes met jus. En sla. Dit is sla. Lekker. Dit is sla. Dit is de buurman. Nou, dankjewel, Fietje. Ja, groetjes. En tot volgende week, hè? Tot volgende week. Hou je thuis, schat. Oké. Doei, doei. Doei.